Hallo, guten Tag. Mein Name ist Domenico Longobucco und ich bin der Chef von Pizzeria Il Genio in Heinsberg-Karken. Und Tom hat mir eingeladen hier in dieses schöne Restaurant heute zum Kochen. Ja, welkom bij het programma Koken met Tom. Hallo. Ich habe bei mir mein bester Freund. Buongiorno. Mimo, wir gehen zusammen was kochen. Gerne. Ja. Ja? Und hast was Spezielles mitgebracht? Ja, ich habe eine schöne Ravioli gefüllt mit Vanille und wir können machen mit Banane oder Erdbeeren mit ein bisschen Nüsse, Cointreau, also nicht für Kinder. Und ja. Dus eigenlijk ravioli. Ja. Dus we gevuld met vanille en chocolade. Door het aardbeien bij, het neutjes op. Fijn geflambeerd met Cointreau. Mimo, we maken een shirt zo, jongen. Oké. Ja. Je gaat ze zelf vastmaken, niet? Zwel dich maar vast. Mimo, we gaan hier, jongen. Hier nemen we naar dat Bartje. Dag Bartje. Tony. Buongiorno. Hallo. Ja, du sprichst auch noch Italiaans, zeg. Ik spreek de meneer gewoon na. Is wel super, hè, wat de kinderen, jongen. Ja. Bart, du was vandaag eens heel weinig te doen. Ik heb tegen eens metgebracht hoe het karken en de minske dus een typisch Italiaans nagerecht maken. Vuur, Pasen, kers. De kers. Oh, we hebben toch een kers. kersmenu gemaakt. Oké. Nou, dan past dit super fijn aan baan. Ja, oké. En voordat we ruzie kregen over de drank, hebben we zelf een fles metgebracht. Nou, dat hebben ze een keer goed gedaan. Dat hebben ze goed gedaan. Ik zou zeggen, kom. Kom. Dan gaan we schon anfangen. Traditioneel. Mag we die handen wasje voor ja, elkaar essen, niet? Ja, zeker. Dat moet van de Olaf. Ik heb hem even verteld dat het van de Olaf moet, hè. Dat is mijn eindige job hier. Oh, dat ziet er goed. Danke. Ja, normaal zit Bart het wat we gaan klaarmaken. Bart, Ja. nu mogen ze een keer heel even loesteren. En we geven natuurlijk de finishing touch. Dat is goed. Ja? Ja, Mimo. Zo. Du kannst mir erklären, was alles reinkommt. Ja. Was Okay, machst du? das sind Pistazien und Zucker mit Minz. Zucker met Minz. Ja. Und das ist zum Dekorieren. Es ist eine Dessertsoße von Imber. Und das ist zum Flambieren. Die Cointreau. Und das ist eine schöne Prosecco. Dat is een Prosecco. Dat gaat eigenlijk het weer net wie Key Royal. Alleen laat ik verrassen, dit is heel wat bijzonders. Das kann man Ende dann probieren. Ja. Ja. Dus ik kom vandaag ton spelen. Nee, kom maar op. Kom aan het werk. Aan het werk. Bartje, dat is net gezegd dat er het heel heet moet hebben of niet? Wat hoort Nee, ik heb gevraagd wie heet dat op de pan. Oh! Dus moet ik kijken waar er het moet neerzetten. Kijk, dit moet even koken. Ja. Dat is voor later, denk ik, voor de raviolis. Ja. En we gaan nu beginnen met het boter. Ja. Und? Müssen wir das Obst jetzt schneiden oder? Ja, also die Okay. Erdbeeren, ein paar Erdbeeren kann man schon. Nou, de aardbeien zijn we nu even het kreuntje eraf snijden. En dan een keer in de lange weg doorsteken. Maar dan moeten we wel het kreuntje Okay, weggooien. dat Hè? Ja. Want die, Dat die, reicht? Ja, das reicht. Ja. Oké. Ein Scheiben, bisschen Banane, ja. bananen in schiefjes, niet te fijn. Ja, so ist gut. schön dik, niet? Ja, etwas dikker. Zo ongeveer wie ik. Dat durfde ik al binnen niet te zeggen. Nee, ik wist dat ze wil zeggen. Ja, okay. Ja, dann jetzt kann man schon die Früchte Okay. in die Pfanne. En zo een kleinere. Ja, nee, ist okay, ist gut. Welk? Nee. Der? So ist. Okay, jetzt dann kann man die Früchte rein. Het fruit gaat nu in de pan met de boter. Het fruit. Ja, de aardbeidjes. Nee, hoe verklaart ze dat niet? Aardbeidjes met bananen. Ja, dat is ook lekker. Toch? Ja. Bananen, niet te dikke, of niet te dunne schieven. Bart, bak ze dus dat zelf ook wel eens in die keuken met je fruitbak? Of is dat Ja, niet? nee, maar ik laat me nu helemaal verrassen door Oké, mijn jas. nee, maar ja, dat begreep ik.
Dann kommt ein bisschen Nüsse noch dabei. Dan komen er wat walnoten even een keer kapot breken, dat ze niet al te groot blijven. En dan komt bietfruit. Maar ja, dat zijn allemaal dingen die we hier al kunnen kopen hoor. Ja. Ja, dat kun je allemaal goed krijgen. Alleen, ja, aardbeien moet je even zoeken. Ja. Het is nu niet de aardbeientijd, maar het is wel te krijgen. Het is suiker met kaneel in. Je kunt ze krijgen gewoon in de supermarkt. Oeh, dat is wel een calorieënpot hè. Ja, maar dat is een beetje, toch? Ja, ja. Van er nog heel veel over hadden gedaan. En... Aha. So, kann man jetzt ein bisschen die Temperatur ein bisschen hoch? Dat is in de midden. Ja, ja. Dann kann man Oké, flambieren. dan gaan we flamberen. Oh, dat heb ik nog eens. Niet zo snel, er wordt veel bestaan. Hoe is dat dan? Ik ben niet bang voor een blank, hè? Nou. Hij wil niet. Oh, daar moest er etwas meer. Ja, nog meer uit. Ja. Ja, zo kennen we dat. Ja, hoppa! Kijk, dit moet ik hebben. Dit is het. Dit is Weihnachten of Kerstmis. Tom, nu heb ik een vraag. Hoe kent ze Mimo eigenlijk van? Ik ga die Mimo een keer of 3 in de week eten en dan ga ik met Olaf 2 keer saften aan een keer. Oké, sleupt ze dat dan ook? Bino wel, maar ze zorgen dat ik een enzima krijg, niet? Dat is er van zorgen. Enzima, maar ik ben zo oft daar. Ja, sicher. Ja. Aber ich habe Platz oben. Das ist kein Problem. Traditioneel? Ja. Super deluxe, dat moeten we samen ergen. Dat we de man verrassen. Nemen we ons wat lamskeré. Ja, auch. Ja. Lekker Das ist lamskeré. extra von Speisekarte. Ja, Das Ja? het staat niet op de spijzenkaart, het is nur bij extra leuten. Ja, dat moeten we hebben, hè? Ja. Ja. En met Mimo, wenn ik dat gericht nachmachen wil, wo können die Leute zum Beispiel die Raviolis kaufen? Weil das ist was Spezielles, Also das kriegt man nicht hier ist ein überall. bisschen schwer zu finden. Habe ich gefragt hier in Holland, aber es ist schwer. Also, aber im Metro habe ich gekauft in Aachen oder Düsseldorf. Oké. Ja, in Amsterdam Ja, heb je ook in de metro. Ja, maar dat gaat onder de grond door, maar daar zullen ze niet hebben. Nee. Dit is eigenlijk gewoon raviolis. Het is gemaakt van pastadeeg met granaduro, eier. En dan zit er cacao-poeier in voor de kleur. En ja, dat kook ze dus. Dat kunnen we weer tweede en ik kan maken met slagermoer. En dan kook ze dus in water zonder zout. Oh, dat is wel makkelijk dan. Ja, Dat is ja. eigenlijk toch een vrij makkelijk gerecht, of niet? Ja, ja, maar ik denk wel verrassend lekker. Ja? Ja, Ik loop niet verrassen. ja. Oh, Lekker. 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 Nou, Ja, dan kun je tegen niet vragen wat je bedrinkt. nou ja, prosecco hè. Kann man rein. Du hast gesagt, wie viel nimmst du pro Person ungefähr? Also 4 Stück. 4 Stück, das reicht, ne? Ja, ja, sicher. Ja, dat is mensen die Dat is große Hunger hast, niet? Ja, dat is een nachtspeise, Tom. Ja, ja. Dat is een nagerecht. Ongeveer 4 raviolis per Ja, persoon. ja, ja. Ja. Brauchen die lang mit Kochen? 3 Minuten. 3 Minuten. 3 Minuten. Na, dann sorge ich, dass es wieder ein bisschen kocht, das Wasser. Und möchtest du reinschauen? Nee. Oh. Bartje, stel nu voor dat ik met de kerst kom eten. Dan kan ik dat daarna eens nog gerecht krijgen. Als je dan die twee gerechten bestelt. Wieso? Wat zal heb je gemaakt? Ik heb begrepen dat ze naar Mimre is. Nee, jong, met kerst is de week, de vakantie. Oh, dus dat hebben ze een Ik hoor- vervanger nodig? Ja, ja, ik heb 3 wel- dagen de week? Ja, ik ben nog niet geweest, maar je slecht hier een dagje natuurlijk. Nee, oké. Nee, dat geeft snel vervelen. Dat geeft wel. Ja, ja, nee. Nou, Dat ik er nog zo lang zat op de wekker als vriezen te koken. kijk, ik denk, dat is net wat mij aangeeft. Ik denk dat in Nederland moeilijk te krijgen is. Ja, maar dan moet je het zelf maken. Hè. Dat kan wel. Maar dan Maar- kon ik dat in de metro halen. Zo je dat dan met de kerst kunnen krijgen. Zo kunt ze alles krijgen wat Oh, ze wil. zo is het Als ook. ze dat aangeeft. Je kunt ze alles krijgen. Ah. Alles is te maken. Wir haben ein Weihnachtsgericht gemacht, nicht? Vor die Vorgängeszeit. Und jetzt
Had ik hem gevraagd, ben ik dat hier essen, kom dat wij naar Schrik, kan ik dat dan ook hier erbij krijgen? Want Ja. we zagen dat gebeurt dat zo, hè? Ja. Maar had hem hier gezaagd, ben ik zelf die raviolis metbrengen, dan is dat geen probleem. Ja, ich springe. Kein Problem. Du bist er een Vor Ferien. Weihnachten. Vor Weihnachten, ich springe. Dann Ik zie hem hier net liggen, we hebben eigenlijk voor te garneren. Ja. Hebben we straks nog het chocolade erop gelegd. Dat er fijn kan smelten. Dus dan moet je toe zo in zo'n zakje doen en even in de magnetron smelten. Ja, dat hebben we Dux had voor gedaan, zo'n sekse, want dat is Ja. een schuin Ja. stukje Ja. papier Ja. en je. Ja. Ja. Ja, ik ken het nog niet, maar dat vergeet het ook niet. Ik hoor het in het begin, ik sta in de keuken. Nee, maar dit, aber dit, ist schon die Schokolade schon... dit is zo'n... Ja, dat is zo heiß hier. Schon kann man auch jetzt schon ein bisschen rein. Gibt ze dat jetzt schon ja, rein? Ja, ein bisschen. Dit is Dann kann chocolade, maar dit zou ze ook gewoon met Nutella mogen doen. Dat heb ik hem eigenlijk net gevraagd. Nutella heeft ook dat nooit smaken. Dit is natuurlijk gewoon pure chocolade. Also jetzt ein bisschen rein und danach. Ja. Ik doe de raviolis heel even een keer husselen in de pan. Ja. Dat zou allemaal mooie zaken zijn. Hè? En hoe zus je dat aan dan, Bart? Ja, we zussen dat aan. Dat moet gewoon even doorkoken. Dit kan ze zo niet zien. Dan moet ze dat al in het rood halen en gaan proeven. Nee, Ja, wil ik voor dat niet allemaal doen. moeten gaan proeven. Nee, als je nog wat hangen. Dan ga je er dadelijk niks meer over. Zo'n glaasje wien, wie was, zou ik zeggen, alleen komen. Ja. Is dat nou echt, vindt ze alleen wien lekker? Nee, Oh, gewoon net zeggen, hè. in de regel drink ik geen wien. Ja. Oké. Noch ein paar Nüsse. Nou, er komen nog een paar walnootjes erbij. Zo. Hij duidt er nog een paar van die zachte vruchtjes bij. Zoals die bosbessen. En misschien dadelijk, helemaal op het laatst, nog het framboosjes. Dat kook ze natuurlijk zo weg. Dus nog het bosbesjes erbij. Nou, Nou, Ja, ich glaube, es ist fast... dat is... ja. Holt ze hem zo raus oder auf een zeep? Mit der Dings, ja. Nou, dan halen we dat dadelijk eruit met een Ja. zoomspaan. En het fertig is, gaan we dat aanrichten. Du gibst Ja. es an, hè? Bartje heeft gezegd, als het klaar is, dan gaan we het Afmaken. op het afwerken. Maar en hij heeft gezegd, Ja, als nog het fertig is, dan iets, richt hè? hij weer eens aan. Nou, het moet nog heel even doorkoken. Hij duidt nu die raviolis wat gaar zijn, hè, of wat groot zijn, duidt er beetfruit in de pan. En dan zal dat wel even omhusselen, denk ik. Hè, ik Ja. schätze dat ze dat gleich nog Ja, wel ja, door. aber die Pfanne ist... Ja, oké. Nou, nu gewoon even omschudden. Ja, Ja? Finito. Oké. finito. Heb je het zeggen? Van Jimmy of zoiets. So. Bisschen, ja. Nou, dan gaan we het afmaken, de raviolis. Even één voor één gewoon de roet scheppen en op het bordje leggen. Wow, dat ruikt lekker, hè? Keurtelevisie TV11. Ja, Tonruik vroeger. Die beste. Nee, maar waarom hast du eigentlich die raviolis nochmal dazugegeben zum Obst? Ja, ja, der muss... Dass es gut ja, vermengt wird? Ja, ja, Met ja. de Geschmack überall Ja, aan zit. ja, Hij heeft ze eigenlijk in de pan gegooid, dus het fruit, zodat lekker de smaak aan die raviolis zit. Hè? En dadelijk gaat een gedeelte gaat er natuurlijk nog overheen, dat is ook het garnituur. Hè? Ja. Dus dan begint er langzaam het fruit op te leggen. Dat is wel voor 7 mannen, hoor. Ja, Mimo, ist das fällt das schwer, das Dessert? Nee, nee. Nicht? Ist ganz einfach. Ganz einfach. Nee, zum Essen. Zum Essen? Also zum Essen, ja, ist ein bisschen mehr Kalorie. Aber im Weihnacht Oh ja. kommt man nicht drauf. Okay, dann darf das, ne? Aber 2, 3 Stück Ja, ja. reicht schon. Also ein bisschen von den Pistazien noch. Nou, nu gaan we ze een beetje Zo, afgeneren. nog een beetje Dan kom ik pistache. het pistachenootjes eroverheen.
Gewoon vergrumelde pistachenoten, hè? Und keine Sahne, Mimo. Nee, keine Sahne. Kein Eis. Noch Kalorien dabei. Noch Kalorien? Eine schöne Vanille-Kügel-Eis dabei. Dat is soll lekker, auch niet? lecker. Dat is lekker, Aber- niet? Nou, dan moeten we dat organiseren. Dan moeten we dat organiseren. Ja. Wir Aber, machen alles, niet? Wir machen mit alles mit. Ja. Ja, dann kann man vielleicht. Ja, du bist der Chef. Ja, heute. prego, ja. Ja? Kijk. Is dat zo alsjeblieft? Prego, ja. Ja. Nee, wacht, kan maar. Die calorieën voor me. Olaf, is er nog een linie, jong? Ik heb van boze saus. Lekker. Dann fällt nur die Schokolade jetzt. Oh, kijk eens aan. Nou, dat ziet er toch feestelijk goed, of niet? Geen kameraad. Hoppa. Hoppa. Buon Natale. Klaar. Vertaling. Buon Natale. Klaar, aan de tafel. Nee, vertaling. Ja. Kerstmis. Oh, buon appetito. Ja, was kann man sagen? Ja. Bartje heeft nog een idee. Voor u, ja. Oh, Ik ga even vragen wie is in de schrift. Buone. Nou, Nee? oh. buone Feste kann man schreiben. Jetzt buone Feste. Ja, jetzt ist schon. Buone Feste ist. Ah, jetzt weiß ich, wie ich Schöne schreiben muss. Het is toch... Aber Buon Natale ist buon und dann Natale. Och, dit is dan niet te geloven. Ja, Mijn ze vriend wou stelt ze stellen. erop. Du weißt wie dat geht, niet? So. Die bellen voor de Prego. kelner, niet? Die klingen voor de kelner. Hup. Zo, en nu missen we nog één ding. Wat drinken we daarbij? Och, de Bart. Einfach weet- reingeben. Ja. Och, kijk eens. Wie heet dat? Hibiskusblüten. Hibiscus. Hibiscus. Blüten. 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 Bloesem. Plus. Salute. Salute. Ik is eigenlijk een beetje het idee van Kir Royal, hoor. Nee, dat kleurt wel mooi, hè? Zo. Oh. Bartje. Ja. Waar blief ze, jong? Waar kunnen we beginnen? Danke. Grazie. Jongen. Olaf, ik zal eens even wat ik aan de gang gaan, jong. En nog de Prosecco met de Grazie. hibiscus blüten, hè? Danke. Bitte. Bart, het is super lekker. Nu rest me eigenlijk nog maar één ding te zeggen. Nou, maar zo zie je allemaal. Schoon feestdag en een schone kerstmis en een goede roets. Danke. die Kunden- Buon Natale a tutti. Arrivederci. Fijne kerst allemaal. Nou, dan kan ik nog maar Helemaal. één ding zeggen. En een Super. nieuwe Buon kunt je appetito. weer Dank je. opgeven voor het Buon programma appetito. Koken met Don. En dan zal ik zeggen, schrijf of mail even naar TV11 en dan zit je misschien de volgende keer hier neven mij. En met talen zijn van hier te vangen, hè Bart. Oh, voor mogen Fransen komen, Russen, alles maar komen, hè joh. Alles. Alles. Wat hebben we te goed, hè joh. Maar. Hebben we toch ook verdiend, of niet?